De ene Fries moest plaatsmaken voor de andere. Het is tijd voor het volgende talent. De jongste tot nu toe. Ik ben Bob Offenberg. Ik ben 16 jaar en ik kom uit Schiedam. Wie heb je meegenomen, Bob? Mijn vader, mijn moeder, mijn broer en mijn ontdekker. De ontdekker? Ja. Oh jee. Vertel dat eens eventjes hoe dat zit dan. Nou ja, bijna 10 jaar geleden stond ik ergens te zingen. Ik kwam Bob tegen en die vroeg of hij mee mocht zingen. En jij dacht op een gegeven moment, er komt een jongen van een jaar of toen? 7. 7? Ja, en toen dacht je? Op een gegeven moment was ik een liedje aan het zingen van René Schuurmans. Ik was eigenlijk een beetje onder indruk van hem. Ik was mijn tekst kwijt en hij pakte een microfoon en hij ging verder als 7-jarig jongetje. John is nog heel erg betrokken in mijn carrière. Want als ik een nieuwe single op ga nemen, dan gaat hij wel eens mee. En ik heb 3 singles bij Emo Hartkamp uit mogen brengen, waar ik eigenlijk best wel trots op ben. En de nieuwe single is ook pas uit wie Frans Bouw heeft geschreven. In Parijs heb ik mijn hart verloren. De verliefdheid was herboren. In Parijs. Dit jaar vier ik mijn 10-jarig jubileum als artiest zijn in het vak. Ik word dit jaar 17 en ik was 7 toen ik mijn allereerste single uitbracht. 10-jarig jubileum, gaat er nog wat aan doen? Wordt er nog wat gevierd? We willen het wel groot aangepakken, ja. Oh, met een, je, nou, dat is zo groot nog niet. Nee? Dan denk ik meer dat er de helft van de zaal nog niet gevuld wordt. Maar de andere helft wel? De andere helft wel, ja. Het is eerst eens eventjes het kleine hobbeltje nemen. Ja. Voor de jury zingen. Geniet ervan, jongen. Dankjewel. Heeft Bob zijn puberzenuwen in bedwang? Overtuigt hij de jury, ondanks zijn jonge leeftijd? Ja, ik ben dan wel jong, ik ben pas 16, maar ik denk wel dat ik een hele goede kans maak. Omdat ik vermaak het publiek. En dat is echt wel het belangrijkste wat je kan doen, ook bij een optreden. Wordt dit de grote nationale doorbraak voor Bob? Daar is hij, jongens, de Bob. Pakt hij de hot seat van Nienke of moet Tony eraan geloven? Nou ja, ik hoef niet meer te vragen hoe je heet. Dat moet volgens mij Bobby zijn. Ja, klopt, Bob, ja. Hoe oud ben je als ik vragen mag? 16. 16? 16 jaar? 16 wow. jaar. Dat is heel jong. Zo. Ja. Wat is je grote droom als je zo jong bent? Ooit de nummer 1 hit pakken. Ja, dat begrijp ik. Dat is hartstikke leuk. Zeg maar wat je gaat zingen voor ons. Lieve heer Medelij. Ik wens je ontzettend veel sterkte. Dank je wel. Ja, jongens. Succes allemaal, hè. Als 2 mensen altijd wensen samen te zijn, heel hun leven liefde geven zonder schijn. Woorden zijn soms bang voor wat eens komen zou, dan hoor je hun smeken overal. Lieve Heer en Medelij, hou voor ons hun blaasje vrij. Wij willen zo toch graag altijd samen zijn. Eenmaal klimmen wij omhoog, samen langs de regenboog. Schrijf u nu vast op hoe onze namen zijn. Jij? Een beetje tegenaan. Een beetje. Medelij, eenmaal is het hier voorbij. Zet u niemand boven. Ik denk niet dat hij in de stoel uitgooit. Nee. Ja, kan maar zingen hoor. Ja, Danny. Nou, Drake, kom op. Oh nee! Drinkje drukken. Blij en hou het plaatsje vrij. En hou een plaatje vrij. Lox. Ja, 2 stoelen, maar dan allebei aan een andere kant. Hey. Oh. Hey. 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 Ja. Ho, ho. Bob. Ja. Wat ben je een leuke gozer, man. Dankjewel. De mensen genoten. De reden is dat ik niet gedrukt heb. Ik vind je gewoon nog te jong voor een volkszanger. Ja, 16 heb ik zoiets van, moet zich nog een beetje ontwikkelen. Nee. Maar een geweldige auditie. En het komt met jou nog echt wel een keer voor elkaar. Dankjewel. Ja. Bob, ik heb wel voor jou gedrukt. Je ziet eruit als een volkszanger. Ik ben niet te jong. De reden waarom ik voor jou heb gedrukt is omdat ik zeker weet dat het met jou wel goed komt. Dank je. Alsjeblieft. Je klinkt zeer zeker als een volkszanger. Ik heb niet gedrukt omdat wij hebben nog Nienke op de hot seat. En die vond ik toch een tikkeltje en meer ervaren. Misschien toch iets beter, maar ik weet zeker dat ik me om jou geen zorgen hoef te maken. Want je stem, helemaal goed. Dank je. Dank je wel, Dre. Oh, yes. Dit programma heet Bloed, Zweet en Tranen. Leeftijd telt eigenlijk niet, want ik was zelf 14 jaar. Toen scoorde ik een nummer 1 hit met Verdomd Alleen. Jantje Smit had je ook, dus volkszanger, dat ben je of dat ben je niet. Ik vind jou een volkszanger, absoluut. Daarom heb ik ook gedrukt. Helaas ga je daar niet door, maar ik zie in jou een volkszanger in spe. Dus wie weet
kan je ooit je gram halen in de toekomst. Dankjewel, Bob. Dankjewel. Hey, jongen. Zonde, maar hele mooie commentaar. Ja. Dank je wel. Mooie commentaar gehad. Wat vond je, Bob? Ja, ik vond het wel goed gaan. Teleurgesteld? Een beetje, maar ja, dat is denk ik iedereen wel als het niet lukt. Ik denk dat het absoluut is, maar je hebt heel goed gezongen. En vergeet niet dat ze allemaal positief over je waren. En daar zou je het even mee moeten doen.